Daar zijn we weer met Peel & Maas in zicht. Vandaag leggen we uit wat de Buiten Beter app voor jou kan betekenen. In deze uitzending ook aandacht voor mentale gezondheid bij de jeugd en stelt een van onze medewerkers zich aan je voor. Maar we gaan eerst naar de volksfeesten in Baarlo, waar Mai Steen uitlegt wat er zoal komt kijken bij de organisatie van een evenement. Peel & Maas heeft een bruisend verenigingsleven. Er wordt veel georganiseerd en daar zijn we blij mee. Maar voordat een evenement gehouden kan worden, wordt eerst bekeken of er vergunningen of ontheffingen nodig zijn. Voor aanvang van een evenement wordt regelmatig gecontroleerd of alles wordt uitgevoerd zoals afgesproken. Dit noemen we de schouw. We zochten Mai Steen, medewerker integrale vergunningen, op tijdens de schouw bij de volksfeesten in Baarlo. Mijn naam is Mai Steen. Ik ben vergunningenverlener APV Bijzondere Wetten bij de gemeente Peel & Maas. Daar ben ik nu 5 jaar bij in dienst. Maar per 1 oktober 2024 dan verlaat ik deze functie en hebben we een nieuwe opvolger voor deze functie. Dat is Roy Schuster. Die gaat straks deze functie overnemen. Nou, we kennen 3 soorten evenementen. Dat zijn de vergunningsvrije evenementen, de meldingsplichtige evenementen en de vergunningsevenementen. Dat betekent dus dat je de keuze hebt afhankelijk van hoe je evenement eruit ziet, wat je doet. En zoals je hierachter ziet, dit is dus een vergunningplichtig evenement. En dan moet je aan een aantal vereisten voldoen. En op de website van de gemeente Peel & Maas kun je een check doen en dan zie je vanzelf wat je bent. De reden waarom dat ze de vergunning moeten aanvragen, dat gaat vooral om het toetsen aan wet en regelgeving. Wat wij als gemeente proberen te doen, samen met de organisator van zo'n evenement, te kijken hoe dat we een veilig en verantwoord evenement georganiseerd kunnen krijgen, waar eigenlijk iedereen gezellig zijn feest kan vieren. Nou, de gemeente die kijkt naar wet en regelgeving om samen te zorgen dat er een veilig evenement is. En dat doen wij niet alleen. Als gemeente, nadat wij een aanvraag hebben binnengekregen, dan vragen wij advies bij politie, brandweer en GOR. En dan kijken we samen naar het evenement, hoe het is opgebouwd, welke zaken er staan, waar je misschien nog iets extra's voor moet doen. Nou, wij beoordelen dus aan de hand van wat we binnenkrijgen de aanvraag. Je moet wel een bepaalde indieningsvereisten voldoen. Dus er moet een goede tekening bij zitten. Het vraagformulier moet je compleet. In sommige gevallen moet er ook een veiligheidsplan ingediend worden. Nou, nadat wij de aanvraag hebben binnengekregen, doen wij eigenlijk een risicocheck. Daar hebben we een formulier voor. En aan de hand van de risicocheck zien we of iets een A, B of C evenement is. En aan de hand van die check wordt dan ook gekeken of de aanvraag voldoende is. Wat vooral belangrijk is, dat je kijkt van wat voor bouwwerken, bouwsels zet je neer. Wat voor publieksprofiel komt er. Dus zijn het vooral jongeren of zijn het vooral ouderen. Je kijkt alcohol, dus alcoholgebruik. Dat zijn allemaal toetskaders die wij meenemen in de advisering enerzijds van de politie of de GOR en anderzijds van de brandweer. Zodat zij een goed advies kunnen geven. Dus het is wel belangrijk dat er een goede aanvraag komt. De politie, brandweer en GOR, dat zijn onze externe partners. Die sturen wij letterlijk ook de aanvraag die we binnen hebben met de tekeningen toe. Zodat zij een goed advies kunnen geven. En we hebben natuurlijk ook intern onze eigen partners. Dan moet je denken aan ruimtelijke ordening. Als het om bijvoorbeeld een bestemmingsplan gaat, dan heb je groen, dus openbare ruimte. Om te kijken of dat, de locatie waar je het wilt houden, of dat wel past. En we hebben altijd nog een toets van onze verkeerskundige. Als er verkeersmaatregelen nodig zijn, dan kijkt hij ook met de organisator mee of de verkeersmaatregelen goed en voldoende zijn. De vergunningen die verlenen wij niet heel ver van tevoren. Dat heeft een aantal redenen. Gewoon om het feit dat het gewoon niet lukt. Dus op het moment dat wij 8 weken van tevoren een aanvraag binnenkrijgen en die moet bijvoorbeeld naar politie, brandweer en GOR. Nou ja, dan snap je dat daar ook wat tijd tussen zit. En als we dan nog aanvullingen nodig hebben, dan vragen we die. En dat verlengt dus de termijn. Dus als je die kort van tevoren aanvraagt, dan hebben wij daar wat meer tijd voor nodig. En dan zie je ook dat wij pas kort voor het evenement af kunnen geven. Vaak moeten we ook sowieso vaak wachten om te kijken of er geen samenloop is met andere evenementen. Dus als je iets bijvoorbeeld een maand of 4 van tevoren aanvraagt, dan hebben we nog niet alle aanvragen voor die periode binnen. En wij toetsen ook de samenhang met andere evenementen, dus dat er geen tussen die evenementen, dat zich dat ook wel goed verhoudt. Maar vaak zie je ook dat we
van sommige evenementen net te laat binnenkrijgen. En die evenementen vinden dan vaak plaats voor een ander evenement. Ja, dan moeten wij prioriteren en dan gaan we dan toch vaak voor dat evenement wat eerder plaatsvindt. Dus wij doen ook altijd een oproep om tijdig een evenement aan te vragen. Maar dan, zodat iedereen ook tijdig een evenementen zijn vergunning kan krijgen. In Baarlo bleek tijdens de schouw alles in orde en konden de volksfeesten gehouden worden. Wil jij een evenement of feest organiseren? Dan heb je in sommige gevallen een evenementenvergunning nodig. Voor sommige evenementen is een melding voldoende. Op onze website kun je controleren of je niets hoeft te doen, een melding moet doen of een evenementenvergunning moet aanvragen. Vergeet je evenement niet aan te melden bij webmasterplamaas.nl, zodat het evenement uitgelicht wordt op onze evenementenkalender. Misschien herken je het wel. Je ervaart stress door school en door alles wat je moet doen. Je voelt druk om aan je eigen verwachtingen of aan die van iemand anders te voldoen. Je kunt je zenuwachtig, boos of gefrustreerd voelen. Die gevoelens zijn heel normaal. Sterker nog, het is het begin van een veerkrachtige reactie. Chillen met vrienden, sporten of filmpjes kijken geeft je een positief gevoel. Erover praten met je ouders of vrienden lucht ook op. Na een tijdje veer je beetje bij beetje terug naar jezelf en voel je je beter. De openbare ruimte is van ons allemaal. Samen kunnen wij ervoor zorgen dat iedereen er op een fijne en veilige manier van kan genieten. Zie jij iets in de leefomgeving dat niet zo hoort? Bijvoorbeeld een lantaarnpaal die niet werkt of afval dat is gedumpt? Meld het dan via de Buiten Beter app. Het gebruik is heel eenvoudig. Download de app in de App Store of Play Store. Open de app en omschrijf wat je ziet of kies een categorie. Je kunt ook een foto toevoegen, maar dat hoeft niet. Geef de locatie door. Als je wilt kun je je gegevens achterlaten. Dan kun je de melding volgen of kunnen we je benaderen als meer informatie gewenst is. Als je de melding daarna verstuurt, komt deze binnen bij onze buitendienst. Projectleider Joost van Bree vertelt wat er dan gebeurt. Zojuist is er een melding binnengekomen via de app Buiten Beter bij ons binnen. Die is gedaan door een inwoner en we gaan die hier binnen verwerken, zodat we het kunnen oppakken in ons nieuwe proces, ons nieuw ingerichte proces, wat we hebben ingericht met de applicatie Binnen Beter. Dat sluit goed op elkaar aan, waardoor we snel van dienst kunnen zijn en een melding snel kunnen oppakken. Gaat de melding nu bijvoorbeeld over zwerfafval, dan pakken we die op met onze eigen buitendienst. Die worden ingepland om het vervolgens op te ruimen. Heb je nou een melding gedaan van bijvoorbeeld straatverlichting die het niet doet, dan schakelen wij onze partner in die dat voor ons op gaat pakken en die het vervolgens inplant en gaat oplossen. Voorheen gebruikten we hier de Mijn Gemeente app voor. Vanaf nu mag je al je meldingen doen via Buiten Beter. Na het ontvangen van de melding kijken we wat er nodig is om het op te lossen. De melding kan door onze buitendienst worden opgepakt of door een van onze partners, bijvoorbeeld bij een kapotte lantaarnpaal. De Buiten Beter app vervangt de Mijn Gemeente app. Maak jij nog gebruik van de Mijn Gemeente app? Verwijder deze dan en stap over op de Buiten Beter app. Dan maken we het samen buiten beter. Heb je hulp nodig bij het installeren? Bezoek dan het informatiepunt Digitale Overheid in de bibliotheek. Werken bij de gemeente Pelamaas kan in veel verschillende functies. Als adviseur, beleidsmedewerker, bij de buitendienst of consulent. Deze keer is aan het woord
Mijn naam is Guus Bos, 37 jaar, geboren getogen in Pallingen. En ik ben in dienst als accountmanager MKB, retail en industrie bij gemeente Pelemaas. Mijn dagelijks werk bestaat eigenlijk uit het adviseren en begeleiden van diverse ondernemersvraagstukken, zowel extern als intern. Ik werk nu 2,5 jaar bij gemeente Pelemaas in deze functie. Stiekem werk ik wel al langer bij de gemeente, maar dat zijn andere functies geweest. Die andere functies bestaan uit een stukje grondzaken enerzijds en anderzijds heb ik gewerkt als makelaar in de woningmarkt. Ik heb voor Pelemaas gekozen omdat ik zelf woon in deze gemeente en me heel betrokken voel en er toevallig een functie op mijn pad kwam wat me denk ik op mijn lijf stond geschreven. Het leukste in mijn werk vind ik diverse klantencontact. Je spreekt met veel ondernemers, je helpt ondernemers hun dromen waar te maken. En je komt op veel plaatsen, geen dag is hetzelfde. Werken bij gemeente Pelemaas kan ik iedereen aanbevelen. Het is een hele open gemeente. Je krijgt veel kansen om door te groeien. Iedereen is bereid om te helpen. En er is een hele fijne werksfeer. Wil ik nog iets toevoegen? Twijfel je om bij de gemeente te komen werken? Zie je een leuke vacature? Aarzel niet, neem contact op en doe het. Ben jij benieuwd naar werken bij Pelemaas? Kijk op de website www.pelemaas.nl of neem contact op met een van de adviseurs P&O via het telefoonnummer 077 30 6 66 66. Dit was Pelemaas in zicht voor deze keer. In augustus is er geen uitzending, maar op woensdag 3 september zijn we er weer met nieuwe interessante onderwerpen. Kijk je dan ook weer? We wensen je een hele fijne vakantie.